Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd zei Johannes tot Jezus: Meester, we hebben iemand die ons niet volgt, in uw naam duivels zien uitdrijven. En we hebben getracht het hem te beletten, omdat hij geen volgeling van ons was. Maar Jezus zei: Belet het hem niet, want iemand die een wonder doet in mijn naam, zal niet zo grif ongunstig over mij spreken. Wie niet tegen ons is voor ons. Als iemand u een beker water te drinken geeft, omdat gij van Christus zijt, voorwaar ik zeg u, zijn loon zal hem zeker niet ontgaan. Maar als iemand, een van deze kleinen die geloven, aanleiding tot zonde geeft, het zou beter voor hem zijn als men hem een molensteen om de hals deed en in zee wierp. Dreigt uw hand u aanleiding tot zonde te geven, hak ze af. Het is beter voor u verminkt het leven binnen te gaan, dan in het bezit van 2 handen in de hel te komen, in het onblusbaar vuur. Het is beter voor u kreupel het leven binnen te gaan, dan in het bezit van 2 voeten in de hel te worden geworpen. Het is beter voor u met 1 oog het rijk Gods binnen te gaan, dan in het bezit van 2 ogen in de hel te worden geworpen, waar hun worm niet sterft en het vuur niet gedoofd wordt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Een stevig evangelie wat ons oproept om onszelf maar fysiek te verminken, om te voorkomen dat we zondigen. Nou, de kerk heeft altijd gezegd, dat is niet de bedoeling van Jezus. Jezus spreekt wel heel sterk en krachtig en bijna een beetje sadistisch, zou je kunnen zeggen. Nee, maar de bedoeling is wel om de prioriteiten op een goede manier te ordenen. Wat is echt belangrijk in het leven? En dan zegt hij dat het hebben van een hand en het hebben van een been en het hebben van een oog minder belangrijk is dan zondigen. En als er mensen zijn of ledematen die ons aanleiding geven tot zonde, dan is het beter om daar maar van af te zien. Nou, je kunt natuurlijk allereerst de hele grote wijsheid van vroeger nog eens in gedachten roepen, waar ons werd verteld door de priesters en door de kerkelijke traditie: je moet de gelegenheden tot zonde vermijden. Je moet zorgen dat je niet in de situatie komt waarvan je weet dat is te gevaarlijk. Als 2 jongeren met elkaar op vakantie gaan en die delen 1 kamer, dan weet je wat er gebeurt. Als mensen geld op straat zien liggen, dan weet je, dat zullen ze gewoon meenemen in de meeste gevallen en niet naar de politie brengen om te zeggen, dit heb ik gevonden. We moeten oppassen dat we niet in de situatie komen dat we gaan zondigen. En er zijn genoeg programma's op de tv bijvoorbeeld, die ons wellicht aanleiding kunnen geven tot zonde. Dat zou dat oog kunnen zijn. Met het oog van de tv of van internet kijken we naar de hele wereld. En er zijn heel veel mensen die door dat oog op de een of andere manier verslaafd zijn geraakt. Soms aan gokken, soms aan seksualiteit, soms aan crimineel gedrag, aan drugsverslaving. Omdat op internet alles te vinden is. En als je wat in moeilijkheden zit, kan via dat oog er heel veel verleiding binnensluipen om de verkeerde kanten op te gaan. En dan zegt Jezus eigenlijk, zou je daar dan nog wel naar kijken? Is het niet beter om je daar dan van af te houden? Gelukkig is het zo dat ouders steeds meer beginnen te beseffen dat wat hun kinderen op de schermpjes zien niet altijd even goed voor hun kinderen is. En dat daar programma's worden geïnstalleerd die het onmogelijk maken om de slechte sites te bezoeken. Of dat het kind, met name op school, gewoon dat apparaat niet in de handen krijgt. Maar we kunnen onszelf afvragen, wat brengt mij nou voortdurend in verleiding? Wat brengt mij nou in bekoring? Waardoor word ik nou telkens zwak? Als ik iemand ontmoet, als ik dingen op tv zie, als ik ergens ben. Nou, dan zou ik zeggen, kijk daar eens naar en ga daar niet meer naartoe. Want die verleiding komt wel, maar die heeft toch ook een deel te maken met waar wij onszelf begeven met onze ogen, met onze armen, met onze benen. En Jezus zegt dan, het is beter om dat dan niet te doen, fysiek,
dan om qua ziel te zondigen en in de hel geworpen te worden. Het is beter voor u kreupel door het leven te gaan dan in het bezit van 2 voeten in de hel te worden geworpen. Nogmaals, Jezus zegt niet dat we vingers moeten afsnijden als we te veel eten. En de vingers, ja, die zien lekkere dingen, dus die pakken dan. Vroeger had je natuurlijk allerlei straffen in de middeleeuwen. Dat handen werden afgekapt, dat oren werden afgesneden, dat de mond werd uitgerukt. Ik weet niet wat ze allemaal deden. Vreselijke dingen. Dat is dus niet de bedoeling. Ook niet bij jezelf. We hebben iemand veroordeeld in de oude kerk die moest lesgeven aan jonge meisjes. Die heeft zichzelf toen ontmand, omdat hij daar verleid door werd. Nou, dat is dus niet de bedoeling. Je hoeft jezelf niet te mutileren, maar neem wel afstand van die plaatsen, van die mensen, waardoor je voelt, hierdoor word ik meegezogen in een bepaald soort geweldsspiraal, in een crimineel circuit, in een seksueel gebeuren. Pas op, zeg dat ding uit en denk ergens anders aan. Ga ergens anders naartoe, waar het wel heilzaam is en niet gevaarlijk. Dat heeft natuurlijk te maken met het feit dat onze ziel belangrijker is dan ons lichaam. En sommige mensen denken, ja, de ziel, ja, wat is dat eigenlijk? Dat kun je niet zien. Een Russisch chirurg, die veel hersens had opengemaakt en gesneden, die heeft gezegd, ik heb nog nooit een ziel gezien in die hersens. Maar we hebben er wel. Die ziel die gaat door na het leven. En die blijft onze persoon dragen. En die ziel, dat is het belangrijkste van ons. Niet ons lichaam, hoe belangrijk het ook is. Maar die ziel, die persoonlijkheid die we zijn, die moet puur zijn, die mag zonder zonde zijn. Die mag helemaal op God gericht zijn. En alles wat verhindert door het lichaam, of door de zintuigen of onze gedachten, om bij God te komen, dat moet worden voorkomen. En dat geldt dus ook voor de mensen. Het zou beter zijn dat een van deze mensen, die kleine, die geloven, aanleiding tot zonde geeft. Het zou beter voor die mensen zijn als men hen een molensteen om de hals deed en in zee wierp. Dus dat is ook nog zo dat wij moeten niet alleen de gelegenheid tot zonde vermijden voor onszelf, maar we moeten ook nog zorgen dat wij zelf niet de gelegenheid tot zonde voor anderen zijn. Door bijvoorbeeld ons spreken. We kunnen zodanig spreken dat andere mensen zeggen, oh, oké. Oh, ja, dan weet ik het wel met die ander. Dan laat ik die mooi links liggen. Want als hij dat gedaan heeft, of dat wil, of weet ik het wat. Dus onze taal, waarmee we over anderen spreken, kan anderen verleiden om daar dan slechter over te denken. Ik wil niet zeggen dat we soms niet mensen moeten waarschuwen. Dat mag best. Maar niet op een manier van, ja, een beetje scheef, jaloers, vanuit een andere motivatie dan die ander te genezen. We moeten, als we dan wat negatiefs over een ander zeggen, proberen, hoe kunnen wij samen die ander helpen om weer op het rechte pad te komen? In plaats van hem of haar nog verder in de onderwereld te duwen, als het ware. Dus wij moeten zelf niet ook de gelegenheid geven tot zonde door zelf te zondigen en anderen mee te nemen. Nou, ik wens u daar allemaal heel veel sterkte in toe. Jezus wil u daar vast bij helpen. Als u vraagt, Jezus, leid ons niet in bekoring, breng ons niet in beproeving, kunnen we in onze Vader elke keer bidden. Maar geef dat ook ik zelf niet anderen in die bekoring, in die beproeving leid. Amen.